Hij kan er niet meer uit. Help, roept Rinus zo hard als hij kan. Gelukkig komt er hulp. Ze houden elkaar stevig vast, maar ze kunnen er net niet bij. Ian en al willen in de bibliotheek van Serusterveen, want het zijn weer de nationale voorleesdagen. Het prentenboek van het Ierwaard ter voorlezen, want ze is nou zelfs werkest beter de willen van lezen belibje. Als je dat in een bibliotheek doet, met oeral boeken om je heen binnen, dan is dat een heel mooi 1-2'tje. Want het is juist gewoon dat Ben die boon direct al alle boeken uit de schappen te loeken en de boekjes erbij te pakken. Bij de voorleesdagen draait het om voorlezen om bijen die dat zelfs nog net kennen. En dit hier is er speciaal omtinken voor de heiden. Het blijkt dat heel vaak de moeders zijn die voorlezen of de oma's en de beppes. Maar we zouden het ook heel leuk vinden als vaders voorlezen, want vaders hebben ook een voorbeeldfunctie. Een vader heeft toch weer, zegt boeken, zegt woorden weer anders, legt ergens anders de klemtoon op, heeft een andere intonatie. En daar leren we kinderen weer andere dingen van dan wanneer hun moeder voorleest. In de biep van Serusterveen weer er in elk geval al iemand die het goede voorbeeld joeg. We doen het vaker nog. De ene dat door de vrouw door, dat door ik. Het is kijk een beetje goed gaat, maar vaak zei ze, hij die voorleiden, dan hij die aan de beurt. Ja, dan wisselen ik net, dan gewoon hij en dan mem komt vanzelf een keer bij aan de beurt. Maar wat maakt het voorlezen nou zo leuk? En waarom zo'n orenheid dit ook vaker dwaamatten? Je gaat even een baan met je dochter of met de zoon en je zit even samen. Het mag het mooi dat je een momentje even samen tegelijk op een stoel. En dan zitten we samen boekjes te lezen. En dan het volgende boekje en het volgende boekje. Er worden heel wat boekjes al lezen, maar er bloot toch altijd maar één de favoriet. Ja, dat zijn boekjes die ik heb dromen gehad. Een eindje of zo, dan is het maar iedere keer een eindje. De laatste keer het boekje rollen.